Eerst de hypotheekschuld, want de hypotheekschuld is de afgelopen 10 jaar explosief gestegen in ons land. De totale schuldenlast van alle Nederlandse huishoudens is bijna even groot als de omvang van het bruto binnenlands product. Dat blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. In 1995 was de totale hypotheekschuld nog 140 miljard euro. 10 jaar later is dit uitgegroeid naar ruim 500 miljard euro. En ook in de eerste helft van dit jaar bleef de huizenschuld stijgen. In 1995 zat er nog een groot verschil tussen het BPP en de hypotheeklast. Maar de afgelopen jaren is dit verschil steeds kleiner geworden. Het Centraal Bureau voor de Statistiek verwacht dat eind dit jaar de hypotheekschuld van huishoudens voor het eerst hoger zal zijn dan het bruto binnenlands product. De laatste jaren groeide de hypotheekschuld sneller dan het bruto binnenlands product. En het ziet er naar uit dat hier verandering in gaat komen. Volgens het CBS dekt de waarde van de woningen de hypotheekschulden echter nog ruimschoots. Woningeigenaren hebben gemiddeld een hypotheekschuld van zo'n 150.000 euro.